De verslagenheid onder de bijna 350 personeelsleden van V&D is groot. Dinsdag werd duidelijk dat de overnamegesprekken met Cool Investments van ondernemer Roland Kaan nergens toe leiden. Een doorstart leidt nu definitief van de baan. Ook wethouder Joost van Keulen baalt van de mislukte onderhandelingen. Op dit moment leven wij vooral mee met de mensen, toch bijna 350 mensen die hun baan verliezen. Ik denk dat dat het allerergste is op dit moment. Buitengewoon teleurgesteld dat de onderhandelingen over een doorstart niet zijn gelukt. We hopen dat er alsnog een poging wordt gedaan, maar ik acht de kans dat dat gaat gebeuren vrij klein. Dus wij zullen in contact treden met de eigenaren van het pand om te kijken of we daar een rol kunnen spelen. Of we wat kunnen doen om het pand zo snel mogelijk weer op enige manier gevuld te hebben, ook al is het dan voor tijdelijk. Nu een doorstart van de baan is, rijst de vraag wat er gaat gebeuren met de noordwand en de oostwand van de grote markt. Ik denk dat de oostwand een andere invulling zal krijgen dan de noordwand. Wellicht kan het denken over de noordwand wat versnellen, maar we gaan nu eerst met de oostwand aan de gang. We weten dat er markt is voor een goed warenhuis, zoals we dat hebben gehad met de V&D. Dat ook jaren heel goed heeft gedaan. Dus ik verwacht dat die invulling niet zo heel problematisch hoeft te zijn. Maar we zijn er wel erg afhankelijk van de eigenaar van het pand. Maar een concurrentiestrijd tussen de noordwand en de oostwand zal volgens de wethouder niet plaatsvinden. Nee, daar zijn we veel meer. Het aantal vierkante meters is daar een stukje lager. En twee, het is een totaal ander concept. Heel vaag glooit er nog een licht aan de horizon voor V&D. Gisteren drong de onderhandelaar namens de pandeigenaren aan op het voortzetten van de onderhandelingen tussen Cool Investments en de curatoren.